Om een uur 11:06 van de morgen beginnen de kopals allemaal hun werk. Je moet molken en voeren worden. De zwanen helpen mij en ze beginnen een uur eerder als oors, maar toch is het aardig stressen. Ja, ik vind het wel. Het vaart al hier, ja. Maar het komt wel clear en je bent ik wel wat wend. Nou, dat was nu wel gevoel. Je wordt een beetje voortjagen, hoor. Met je eigen huis. Maar dat was nu wel gevoel. Ik ben aan wat zwerver. Je schrikt altijd wat van dat briefje de luid en nou, maar die kan je het wel verlitten. 2 jaar verleden moest de familie ook haar huis uit, doet er bomrommen waren bij de vleerbasis. Het bleef vervelend. Zit je er best in? Ja, ze zijn nog nooit alleen. Er is altijd iemand thuis. En nu is alles. Nou moet de hond oppassen. Verder, nee, dat is niks. Ja, dat vinden we wel vervelend. Heb je vannacht wel wat slept? Nou, ik weet wel. Mijn man weer minder. Maar ja, je denkt er het wel aan. Tjen joggenen begint de tijd te dringen. Het gebied in een straal van 1300 meter om de bom heen wordt afzetten. En de politie wil elke keer voort gaan. Goedemorgen. Ik zit hier in de kaart voor erin. Die ga ik op de tafel En dan is de familie klaar. De kei haar genoeg voer om de dag terug te komen. Begrip voor de maatregel is er wel. Zo, dat is natuurlijk voor die eigen veiligheid, nou. Dat zei je net samen maar. Het is gevaarlijk, het zijn bom, nou. Gornie Wennis van Engelum en Bitgemolen hebben van de morgen eten in het dorpshuis van Engelum. Burgemeester Van Maurik van Menamerdeel is tevreden over het vereen van de ontromming. Ja, ik kreeg de melding kregen dat de politie, die had oorlog bij ons geweest. Iedereen had een wit plakkaat van het ruut. En dat houdt in dat ze onjouw van wij ben voort en het huis is leeg. Dus er is geen weerstorm in West? Net dat ik weet, er zijn natuurlijk wel mensen. En ja, ik zei van we vinden het leuk dat we joert of dat we uw huis maken en een sneu past me ook net zo goed. Maar we gaan nou afspraken maken en ik werk hier gewoon mooi. En daar ben ik wel hartstikke blij mee. De kopals loeken er jood op uit. Wij zullen eigenlijk nemen naar Noord-Holland. Want het loont dan niet op een dag in een uitbouwproject. Dan hebben we wat te doen, dan besturen we dat even.